Dit programma wordt mij mogelijk maken door Museum Drachten en de Museumvereniging. Bij Dada en de Stijl think je New York, Parijs en Drachten vanzelfs. Waarom? Dat zie je in dit programma. En ik maak het depot in op zoek naar de schatten die ze ooit net onder het publiek zullen zitten, maar die ik wel even zien mooi. Leuk hè? Dada is een avant-gardische kunststroming uit het begin van de vorige eeuw. De kunstenaars schilderen net alleen nog maar verven, maar broekten van alles. Ik wil dat ze samen voelen, maar ik poëzie, theater en grafisch ontwerp. Waar broekt in deze kunststroming? Wat is nou de relatie met Dada en Drachten? Nou, dat heeft te maken met een vriendschap. Een vriendschap tussen Thijs Rinsema, schoenmaker. Van Drachten? Uit Drachten. Zijn broer Evert Rinsema. Theo van Doesburg, de grondlegger van de stijlbeweging. En Kurt Schwitters. Dat is een van de belangrijke vertegenwoordigers van de Dada-beweging. Dus die vriendschap tussen die vier mannen, dat heeft de basis gelegd dat Dada betekenis heeft in Drachten. Ze gingen ook samen kunstwerken maken. En dat waren in die winkel, ik werd verkocht. Ja, dus naast schoenen deden ze dus eigenlijk ook een soort koppelverkoop. Kon je ook collages kopen. Ja. Dat dadaïsme, dat is al iets van 100 jaar oud. Wat het Drachten daar nou nog maar te krijgen? Vreeg ik me dan al. Nou, kijk, Dada was een tegenbeweging. Een stoute jongensbeweging. En stoute jongens is van alle tijden. Dus ook nu is Dada heel actueel. Naast Dada giet het in het museum ik hoe de kunststroming De Stijl. Dan denk je al gauw om Piet Mondriaan. Maar De Stijl is opruchten door Theo van Doesburg. Nou, dit is de stijlkamer van Thijs Rinsema. Geschilderd in de kleuren van de stijl. En een van de kenmerken is het gebruik van die primaire kleuren. Maar niet alleen op het gebied van beeldende kunst, maar ook meubels. Ja. Ook een klokje, maar ook architectuur. En wat wel grappig is, dit is echt het uitzicht wat zij hier van hun schoolmakkers. Ja. Zaak. Dit is een foto uit de familie. En wij hebben daar een foto van Kurt Schwitters in gemonteerd. Kurt Schwitters kwam dus vaak naar de Rinsema's. Maar hij kwam nooit door de voordeur, ging altijd door het raam naar binnen. Nee, echt? Dus ja, zo was hij. Ja. Paulo, wat ik me dan nog afvraag is, Theo van Doesburg is echt een enorme naam in de kunststraat, internationaal. Hoe komt hij, met alle respect, dan in Drachten bij Thijs en bij Evert? Nou, dat heeft alles met Evert te maken. Evert was de dichter van de twee. Hè? Het waren allebei schoenmaker. Evert was de dichter en die was gelegerd toen tijdens de Eerste Wereldoorlog, 1914, in de buurt van Tilburg. En daar was hij in het leger ook schoenmaker. Nou, Theo van Doesburg had kapotte schoenen, dus die was corporaal. Dus die moest de schoenen laten maken. En hij komt bij die schoenmaker en die is op dat moment Spinoza aan het lezen. Dat is dan al bijzonder. Dat is heel bijzonder. Dus dat klikte meteen. Die twee werden vrienden. Voor het leven. Ik wil je nog twee mooie werken laten zien van Theo van Doesburg. Ja. En hier zien we de zaaier en de maaier. Maak even zien. Dit is een gezicht? Dit is een gezicht, dit is een oog. En dit is een arm. Dit zijn zijn vingers en hier is een andere arm. Dus hier is hij aan het zaaien en hier is hij aan het maaien. Maar het is heel sterk geabstraheerd en je ziet die kleuren ook. Hè? Ja, die primaire kleuren, dus blauw, geel en rood. Lijkt heel erg op het werk van Mondriaan. Ja. Nou, Theo van Doesburg is de grondlegger van de stijl. En die kwam via de Rinsema's hier in Drachten. Ja, en hier in Drachten kreeg hij ook een grote opdracht. En ik wou je daar nog iets bijzonders van laten zien. De Papegaaienbuurt in Drachten is een Lietse buurt. Het houtwerk van al deze huizen is schilderen in de primaire kleuren. Het ontwerp is van Theo van Doesburg.
Nou, dit is wat ik je wilde laten zien. Wauw. Herken je het? Ja, Ja? prachtig. Saaier, maaier. Ja, de handboppen. Dan heb je nog de poter en de spitter. Het zijn de 4 werken die bij de landbouw horen. Want dit wie vroeger de landbouwschool, hè? Ja, dit was de Rijkslandbouw Winterschool. Dus boeren die gewoon in de winter hier naar school. En, want de rest van de tijd moesten ze natuurlijk al werken op het land. Ja. En hoe bijzonder is dit? Nou, dit is heel bijzonder, omdat Van Doesburg heeft natuurlijk wel meer glas in lood gemaakt. Maar de meeste glas in loodwerken die zijn of in musea ondergebracht, in collecties en verspreid over de hele wereld. En hier zie je dat het ontwerp, de uitvoering van het ontwerp, daadwerkelijk in het gebouw is waar het ook voor ontworpen is. En daarom keert ik in het museum. En daarom is het een stille schat. Precies. Maar wij hebben jongen. Ja. Oeh, ja. Ja. Hier komen de beziekers vanzelfs net. Nee. Nou, Man Ray, cadeau. cadeau. Hè? Waar dit dan cadeau, jong? Ja, het was een cadeau. Oorspronkelijk was het een cadeau. Nou, dit is nou een heel mooi voorbeeld van hoe speels die Dadaïsten te werk gingen. Je haalt 2 objecten uit de werkelijkheid, die normaal nooit in één beeld te zien zijn. En door ze aan elkaar te verbinden, ontstaat een nieuwe betekenis. Dit is een replica trouwens. Man Ray was net in Parijs. Toen heeft hij dat ter plekke in elkaar gezet. En dat heeft toen meegedaan aan een tentoonstelling die aan hem was gewijd in Parijs, want hij was toen al beroemd. Toen heeft hij gezegd van nou, aan zijn Dada-vrienden, aan het eind van die tentoonstelling krijgen jullie dit werk. Eén van jullie dit werk. Maar de volgende dag was het al gestolen. Oh nee. Ja. Pas Wat zonde. in de jaren 70 is door een galeriehouder in Milaan, de heer Schwarz, zijn er replica's gemaakt. Replica's. Ja, replica's. Hoeveel? 5000. 5000? Ja. Maar dan is het dan het bijzonder meer. Nou ja, Man Ray leefde nog en die heeft ze allemaal gesigneerd. Kijk, hier staat het ook op. Ja. En toen is die hele oplage die is gekocht door een Nederlander. En wij hebben deze gekregen van hem. Dus wel heel bijzonder. Het gaat je wel een vreun maat zien in Drachten. Ja, Had je ja. de goede vreun, en dan krijg je de goede dingen. Ja, precies. Ja. En waarom is dit een stille schat? En waarom zit hij net gewoon in het museum? Nou, dat heeft te maken met dat wij het beperkte ruimte hebben. Dus we laten sommige dingen niet altijd zien. En dit is een van die objecten die we niet altijd in de tentoonstelling hebben laten zien. Dus dat is dan in een depot. Ja, maar ik heb hem jongen. Ja. Nou, dit is wel heel spannend alweer. Ja, nu gaan we nog een stap verder. Neo-Dada. Neo-Dada, dus dit is wel van deze tijd eigenlijk. Ja, Friese kunstenaar, Michiel Braaksma. Ja? Het is een stijlicoon, hè? Rietveld Schreuderhuis. Daar heeft hij het Rietveld Schreuder Braaksma huis van gemaakt. Waarin Dada en de stijl samenkomen. Hoe dan? Nou, Dada is hergebruik van bestaande voorwerpen, hè? Dus die inbussleutels bijvoorbeeld. Potleren. Potlood, een elastiekje. Hier een aansteker. Doosje voor punaises. En de hier stijl, riet. omdat... Nou, het is een bestaand stijlicoon, hè? Rietveld Schreuderhuis, met die stijlkleuren. En dat heeft hij dan in miniatuur uitgevoerd. En wat voor tijd heb je het dan? Want je zei ze hedendaags. 2012 heeft hij het gemaakt. Oké. Dus dan zie je eigenlijk dat de invloed van Dada nog altijd yield. Dada leeft. En waarom zie je deze net Bob in het museum? Het heeft heel lang gestaan in het museum. Alleen ja, nu hebben we andere dingen. Dus het zal wel een hele tijd duren voordat het weer boven staat. Een stille schat dus. Vorige week ben ik in museum De Spitgate op Harkema. Het zal mij benijen wat voor stille schatten ze daar hebben. Dit programma waard mij mogelijk maken door Museum Drachten en de Museumvereniging.